Ik ga nou iets vertellen over mij. Love Red Balls. Ik tap die gewoon eigenlijk. Red Balls zijn er gewoon om te zuipen. Dus pak die gewoon per 2 en drink die direct op. Yeah. Misschien nog een puntje of 2. Die kunnen ook nog mee. Ik ga gewoon zuipen. Geloof mij niet? Kom dan maar kijken bij mijn thuis. Ik drink Red Balls per 7, zie je niet bewegen. Ik drink alle Red Balls op. Al koop ik er 10, dan drink ik die op. Ook 20 drink ik op, dan draait mijn kop, kan mij niet schelen. Oh, Red Balls geven je energie. Ook mijn beat, die gaat er van recht. Geloof mij niet, kom maar kijken, kom maar voelen. Oh, wat zeg je nou? Nee, serieus. Af en toe een chipje kan daarbij na de eten, na het eten. Oh, het is zo lekker, een koude chipje. 'Smorgens voor het werken drink ik 3 Red Balletjes. Lijpen maakt er maar balletjes als ik ze op heb getapt. En dan ga ik werken met mijn auto. Oh, als je 'smorgens aankomt en ik wil om 5 uur moet ik al vertrekken. Wanneer ik aankom op mijn werk, parkeer ik mijn auto en dan ga ik tikken met de scanner. Hard werken is het leven, anders zie ik jou niet bewegen, je moet werken. Daarom love Red Balletjes. Red Balletjes zijn er om te tappen. Hahaha. Maar dan s'avonds is het probleem. Na 10 Red Balletjes kan je niet meer slapen. Ook niet meer gapen. Pak dan maar een paar Jubilairs. Ik tap die weg. Oh, ik tap die weg. Haha, en dan kan ik beter slapen. Dan begin ik te gapen na 7 Jubilairtjes. Ben ik een beetje zat, maar ik ben een echte rat. Want ik weet wat ik doe met mijn heilige koe. I love you, Red Balletjes. Laat ze maar komen. Ik drink het per 7, ik zie niet bewegen, ik kan er niet meer tegen. Zonder Red Balletjes kan ik niet meer leven. Het is mijn leven. Red Balletjes, ze smaken zoet. Oh yeah, ik zal maar niet zeggen lijkt die goed. Die koe doet goed. En wat niet moet, niet moet. Love Red Balletjes. Oh yeah. Is dat niet grappig wat nu ben aan zingen? Schud met je teten.